Dat is nog jong, zeg. Jij lijkt mij wel iemand voor een verhaal over hem. Of toch liever eentje met Roodkapje. Kies maar. Ik ken toevallig een heel mooi verhaal over Roodkapje. We leven hier in het Sprookjesbos meestal lang en gelukkig. Maar er was eens een dag dat het anders was. Roodkapje en Klein Duimpje wilden weten wie van hun twee het dapperste was. Meisjes en ogen warrelen, jongens. Wie denken jullie dat het meest durft, kinderen? Klein Duimpje maakte er een wedstrijd van. Wie het langst in het donkere bos durfde te blijven, die was het dapperst. Ja, leuk hè? Hoe verder ze die avond het donkere bos indiepen, hoe griezeliger het werd. Gaat even, kijk, spin. Kijk deze, kijk spin daarboven. Kapje bang te maken voor zijn Klein Duimpje. Ja, kijk spin daar. Een vleermuis. Die wachtte in het bos tot iemand Kijk, spin voorbij daar, liep Lies. en dan... Zie je dat? Roodkapje schrok en rende heel hard weg. Klein Duimpje heeft gewonnen. Maar wie zag Roodkapje aan de rand van het donkere bos? Reus.